Guys, ons nou lang gewag vir die ene man, ons is weer terug met 'n controversial questions, honest answers. Maar dat die man is alweer lang. Los die lang goed van jou. Ja, los die wie is jou naam? Ja, goed. Want jy staan hier so. Wat? Nee, staan ze. Ek staan en rechts staan probeer. Toe man staan om sy tone, ja guys, maar jy het dit gesoek laas. Maar ek wil net sê het blyt. Kazo, Long overdue, buddy. Long overdue. en ons gaan nie meer vir julle afskip hier beloof. Hell no. Voor ons nou begin met ons ek moes sê laaste podcast episode moet ek geskrap, want dit was 'n bietjie. Yeah, apologies there though. Yeah, dat was juist intense geweest, ja. Het was 'n bietjie rof geweest. Maar die ouens gaan nie nog lang dinge maak, man. Come on, ja, let's get to so, it. ja, hier so. Straight to it. Eerste vraag is reg. Correct. Ja, so vir my so. It's not mine. Ja. Maar ja, los even net moet so aan die background gaan. Okay. Eerste enetjie. Would you rather take 10, soos 'n 10 out of 10. Okay. It's been rain through. Soos 'n kilos is hoog. Of 'n 4 uit 10 wat nog nooit aangeraak is. Hey. Dan kan nou image bro. Jo. Dan kan nou image. Dis al wat ek wat sê. Dan kan nou image. I'm taking the 4, bro. Had jy vir wat I'm taking that 4, so bro. 4 bro. Yeah, nah, kijk, sorry. 10. No, Kon jy af na 4. Nah. Gaan jy die 4 van. Ik ga die 4 van toch. Gee dan maar. Dan gewoon aan. Oh. Nee, ek sal ook nie Hoeveel liggers? Mal, nee, Exactly. rain through. So Exactly, bro. kilos is hoog. Exactly. Nah, Hulle taking sê the vrou 4, bro. mense sy body count is hy wat times 11. Body count 1 is 1 times 11. So ja. So wat was die 14? 14. Same. Okay. Stef is Come on, bro. al. Imagine. 10. Almal hulle gesloot het, maar as van die manne wat sal val sê. Manne sal val. Facts, though. Yes. Net voor die looks, oh. Maar die witte man. Okay, wacht, someone say mythical. Zij gaan we niet. Maar laat dus in nie bly weer. Okay, ja, kon. Ja, en kyk hier, ons gaan nou 'n bietjie net so afgekom. Sal kyk jy, would you rather cheat or be cheated on? Cheat, oh. I've been through this, bro. It's not a good feeling, bro. Nah, it's fit. Dit is ek weet, ek het gesê ek gaan nie na die begin episode habi 2 3. Dit is 'n sleg vark. Maar ek sal sê ek weet dan hoe voel dit, ek wil nie weer so voel. Ja. As ek nou iemand raad seer maak in 'n proses, sorry, maar ek gaan net met my laat doen. Nah, Nou wait. Wait. Nou wacht die nou. Ek wil nog als oor. Would you rather nou marry the love of your life? Kyk jy is beste personality, kyk jy looks perfect en so. Kyk jy is alles wat jy soek in 'n persoon. okay. Letterlik alles. What's the catch, But bro? sy dan saam elke chommy wat sy ken of geken het sal geslaap. Waar ek is die klaar nie weer loop nie. Nee? En sy tel ja, ek wil net wat sê nie, maar die al jou enemies was al geken. Oh my goodness. Waar hy is die klaar nie of sy trou my nou 4 uit 10 weer nee, Okay. wat hy persoon haat, so sy sal sê vir die mense, ek haat die man van my. Oh. Dit is 'n sleg vark en so. Sy haat vir hom in 'n passie. Maar sy is loyal. Maar daai meisie, sy is so nou loyal. Die eerste ene. Nee, ik ga niet eerst in vat, toch. Je gaat toen Soos mezelf elke die pijn zetten. bra. Ja, elke bra wat sy ken, hè. Hoe is beweer, wat ben je dit? Ja. So stel vir die nooit bra ken sy. Sy moet nou ding, nee. Yo, ik ken So een cricketspan, kolom, hè. Oh, Sy vat mos nou hy as bra, sy hele cricketspan. As almal by 'n kuier wat sy sal nooi. En jou enemies, hulle was saam geslote. nee, hij gaat wel vat, toch. Het is jammer. Het is jammer, oh. Ek trek. Vat hy motsiks. Ek trek, ek mos maak iets om my sin. Slum. Van en hoor en as hy nou 'n nuwe bra gemaak. Gaan ek in slote. So dat is die catch. Ze moeten maken een nieuwe brand en dan is ja.
As ik kids. Oh my, ik Ja. maak... Sorry guys, we hebben gewoon technical issue. Ja, Of technical vanuit de soort. difficulties. Zo ja. Oké. Kijk, dat is die hier nog eens. Hier zie ik er nog bij weer bij die niks. Oké. Jong, kijk hier, die vraag is amper in die lijn van hem als een beetje anders. Kijk hier, neem. Would you rather let a girl have 100 bodies, nee, lieg, 1000 bodies, nee? Of zit samen 3 van de closest zombies iets aangaat? Of had die meisje wat met 3 closest zombies iets aangaat, het of met 1000 bodies? Want ze kennen die mensen niet. Wat zij safe wil. Nee, 3 bro. Nee, ik is klaar met de jongens op. Oost doet zombies in horen. Het is niet oost doet wie. As against the world. As against the world. Ik is niks met die brassen te doen. Yo, Klaar, ik ga het houden. Nee, maar 1000 is insane. Hou je 1000 bodies. Ik ken hier zo'n 1000 mensen niet. Same, oh. Ik ken letterlijk hier 1000 mensen. Hij is freaking insane. Nice, bye bye girl. On to the next for Ja. you. Dus kan On to niet, the next kan for niet. you. Ik- Yeah, 1001 is waiting for you there outside, buddy. Oh, hij jongen, dit is Bonnie Blue. Al. Is het zijn? Al met bro. 10 is klaarkelom. Zo hij is hier 1000 times 10. Yes. Zo ja. Oké. Oké, niks hier nou. Would you rather, nee? Let the girl see the ones. Nee? Of zij flirt met innere guy flirt zij. Ze is voor jou, achter jou en zo. Zij flirt. Ja, en ik is een man. Kop haak. Ja. Kop Ja, haak. hakkie maar. You know? Brandteluizer zo. Ja? Smal ik op jou maar. Yo, de ma is crazy. Ja. Klaar, ik als een skof. Of wat gaat ze vat? Jessie. Nee, ik ga mijn tempo te veel verloren. Zou ze dat één Laat keer het zien zien? één keer, man. Nee, ik zei... Maar wat doen ze als ze het zien? Nee, ik wil niet weten wat. Ik wil niet weten wat het ze Ze gaat doen doen. het weten. Zij gaat zien, ik wil niet weten wat, hoe, waar. Ik wil eerst iets aan vinden. Zij het gaat doen, is klaar. Zo, right dus. Ik zeg niet meer zijn, ik bedoel. Dit is nooit niet dat zet ik. Ik ga niet. Ja. Ik mijn kop schoon therapist. Elke week. Elke week als ik weer therapist. Maar mijn man schoon. Jessie. Ja. Ja, I don't want to know about that, buddy. Ja. Zo ja. Maar ze is loyal na je. Nou, hij zei loyal tot op de klok. Ja, cheat me once. Cheat me once. Ja, kan je die niet kennen. Dat is een mooi ding nou. Alsjeblieft, even lezen. Moet, zoals mensen aan buiten willen, jullie moet ook zo'n mooi ding voor jullie die behandelen. Dank je mooi. Would you rather, nee? Be a transgender, nee? Or pedophile? Trans. Trans, bro. Trans. Maar kijk eens, ze gaan nu transition naar... Ze gaan nu op vrouw, zo de mannen gaan klep. Oh, Maar is nou niet... maar ik zij kan zegt- trans zij en dan kan zegt, ik een girl Een opvatten. gereelde offenden is net zoals zij het al twee keuzes op. Nou, hij is alweer te veel. Oh, toen is alweer te veel. Oh, pedophile. Nee, ik is trans, boeta. Dan gewoon aan zitten, keis, hand erom toe. Jongens, maak je zat. Streng. Ja, Maar nou ook niet, want hij niet... Nee, maar het is zaak gevind, maar allemaal weten ze het. Teddy. Ah, kom maar leuk voor jou. Ah, Daar, oh, ik is trans. strijd, Transformer, Optimus Prime, Bumblebee. Klaar. Mal. Kijk, ik heb niks in die mensen negeren waar ik dat kan manier niks in. Dat is bij belangrijk. Als hij nog andere optie geweest het zal ik een optie Fix. vatten. Fix. Ik zal het man. Fix. Nee, niet- Daar. niet op PDF. Nou, hey daar. PDF. No boy. Op PDF-file. Hey daar. Die ene keer wil ik hoor. Nee, ik wil nog aan die bijgeraamd, joh. Die ene wil ik bijgeraamd, joh. Would you rather, nee? Eat cake. Wat een kijk nou.
Ja, soos 'n gewone koek. Okay. Maar dat is ook soos red velvet of so. Van wat hou jy? Chocolate. Chocolate koek. Ja. Okay. Soos chocolate mousse of Ja. okay. Ja. Oh my days. Nee, soos as 'n regte soos 'n normal. Okay. Moet jy raden, nee. Eet 'n kyk. While sitting on a D. Of sit on a cake while eating a D. Kijk je maar, oké, kom ik maak het als een klein stukje koek. Het moet niet heel opzet. Nah. It's a normal size. Yo, but either way is inside, oh. Maar Als ik al zit, als het... Soos tot die koek op is. Soos, Nee, maar zo een klein moet ik stukje. zit. Wat is die? Hoe bedoel je het? Kan ons niet op je schoot zitten? Onwis. Hoe groot is die koek? Als ik het ga zeggen, is het zo een lekker slice. Nee. Ja, nee, het zijn de boxes toch goed. Jarrie. Dat is normal size. Zo een slice. Dat is nou niks. Kas. Dus kijk hier. Either way to lose, oh. Zeg maar zoals die tablet. Nee, luister, nee. Dat is ook goed, maar die slice is niet takkie. Zo lekker. Nou, je dat vandaag al. Ik ga niet komen. Nee. Iemand zo. Ja. Kan me verstuk. Ja. Van mijn bro, hoe lang van hij jongen? Wat hij nog aan bezig is, hoe lang van hij om klaar te maken? Hij is een man. Dan gewoon niet, hoe lang moet hij jongen? Nee. Ik eet eigenlijk vandaag al. One slug. Niet eens bite, niks koud, nothing. Is klaar, net zo klaar op. Dan. Ja, ik is dan. Oh, wat nou? Dan, boy. Dat is insane. That was the worst one. Dank je zo. Huh? Oké. Zij weet hoe lang is 100 meter, nee? Zij weet hoe ver is. Oké, ik ga nu niet zeggen, oké, 100 meter, zij weet hoe lang is het, ja. En zij weet hoe ver is 10 kilometer, nee? Ja. Oké. 10 kilo zeg maar even af. Zeg maar, voor beide ook zo. Oké. Moet je raden, nee? 200 meter, nee? En een dildo bij. Zo, zij zet daar op. Ach, hij zegt zo vinnig zoals hij kan, hè? Of zij rijdt een bike, nee? Gewone bike, 10 kilometer, nee? 10 kilometer, maar op de rand zo, stijl. Maar als je het kan maken, met de eerste rent ik af, en moet zeggen, één persoon zit heel leuk. Gaat ze weer van voren. Zo is een gewone beerbike, zo. Met de gears. Ja, maar zo. Ja, nee, ik ga nou. Zo. Nee, ik ga nou, oh. Ik vat hem. G1, heel pad. Al vat het mij hoeveel daar? Nee, dan ze gaan Ja, niet ik ga het maken. Ik ga het maken, oh. Ze gaan niet. Play geloof. Ik maak het. Zo, waar is het van? Waar is het van? Wat? Bike? Wat denk je niet? Hoe denk je van dat je kan zijn? Kees, oh. Al je 10 kilometer is veel. Je begin is lam hier bij Ga Ian. je op en zet op met mijn bike. 1 kilometer, je begin is lam, oh. Ga je gewoon uitzetten met mijn bike op. Kan niet. Uitzetten, schrijf hem dan niet zo op het Twitter. Ze gaan het te maken. G1 ze kan, maar het gaat niet lang van. Hoi, 10 kilometer is ver, rustig. Als jij nou een perspectief zet van... Wacht, hoe ze me nou nog? Ze gaan op, ze komen af. Kijk, als jij opmaakt, ze maken om in de eerste rij klaar zit. Dat is klaar. Maar ze kan niet, dat is Dat is onmogelijk. mooi. Maar ze afkomen, komt ze zitten terug. erin, dan persoon... Dan... Daar gaat ze weer. Als je maakt, gaan ze weer. Ja, 100 meters, buddy. Maar niet bike, Ja, hè? 100 meters, boy. Niet die oude, Give ik me heb 100. een bike. Dat is heel goed, die. Dus ik wou nog voorbij dat gedenken. Maar dat ik gezegd, ja, trapping. Hij is alle, hij is... Quick fast. 5 seconden. Oké, zal zijn. Oké, hoe doe je raden? Have sex with your ex, nee, to save your girl's life. Oh. Of would you? Nee, oké, sorry, would you Yeah. have sex with your ex to save your girl's life? Either way is het verrekt. Dus either way, als hij nou het gaat doen. Kijk, die sigaret, hoe sigaret. Oké.
Maar, Als jy dit doen nie na dood sy mos nou. maar as jy weet hoekom jy iets gedoen het om haar lewe te red mos nou. Maar as jy weet hoe so mense, hulle gaan eers weer kwaad wees oor 'n tyd maar sy het hulle lewe gered. Ons werk verby dit. Nee, ek sal ook my ex. Remember what I did for you. Man, hulle wil so inkom kans geniet. Oh. That's for you, babes. Yeah. For Ai, you, baby man. girl. Ek is vir jou, ek sal innig iets vir jou doen, but jarre man, ek Man, the worst one. so. Worst ex. Ja. Ja. Maak het vir jou, is your worst ex. Must be the worst ex. En dan los ek sy weer uit na en. Oh my. Appel ik vir jou tyd. En as ek in verby sy nou moet se loop en ek klaar jong gehad. En dan raak sy van weer Hier voor kwam aan sy weer 2 maande in die dogbox wees. Hier en 2 maande in die dogbox. Nee, ek sal dit gaan doen, nie my dood, maar baby jy gaan nie dood. Ja, ek sal dit so doen. I Dank got you. ek het jou liewe gehad. We locked in for Ek het tegen gesê tyd wil nie. Soos dit was. Uit wil. Never, Dit never. gedoen. Dit vir 'n goeie rede. Exactly. Ek het gedink aan ons future. Exactly. Unbelievable. Die ma van my kind. Ja. Come on. En niet ik van die liewe gou. Yes, man. As ek so aan sê, ek moes dit sê. Come on. Wil jy dit doen? Ja. Ja. Wil jy ek het gesê nee? Nee, boy, nee, Maar jy het gesê ek het gesê nee. Was daar 'n ander opsie het ek opsie gevat? Nee. Ek het gesê nee, sê jy. Ja, Ek ek het het gesê wel dit nee, gedoen. Asseblief. Okay, ons lê tram in die laas. Ons almal ken mos die vraag van Kaisan or thought daughter, né? Kai de thought mom. Oh my goodness, either way. It's hard to be. Mis my bro, Kai de ster Kai de. Ja, facts. Facts. Nee, facts, kijk dit. Nee, ik denk nou aan. Dan net 'n thought Nee, mom. ik denk elke aan. naam. Ja, Zo boy. dat die man. Kijk dit, boy. Sorry, dit, pops. Pops. sorry. My bad, but. Yeah. Nee, maar You gotta be gay, dit- man, girl. Straight is so man. Zo. Zo sê van. I'm see you, Maar ja, hallo. bro. Ja, nee, ik heb Mara. Excuse me? Nee, bro. Jij kan naar die fighten. En dit dan gaat jy elke Nee, facts, oh. Ja, kan. Ga niet op my zitten met Smal de maar die mare uit deze maar nergens ik maak hem vast. Nergens. Sluit dat hier voor, sluit Ik dat. los my werk, jy gaat sit daar buitekant. Wankel jy gaat saam. Kapie ek staan na. Ek was oral by. Facts, toch? Oral by. Ja, kan niet. Nee, voorbij met dit. Maar ja guys. So van de Zo. reis hè. Ja. Klaar, het was baie moeilijk. Ik wil nog eens graag hè. Jullie moeten ook zeggen wat jullie Oh. Ja, lief vraag. Maak het lekker, man. Ja, so ja, mensen. But yeah, guys, without further ado, like, comment, subscribe, hit the notification bell so you're notified when I upload.